What inspired you to create content and this type of content that you do? Well, I always knew like I wanted to do comedy, but like I never, like in 2023, I was working a lot, man. And throughout the year, like a lot of my friends told me, like, they asked me, like, Craig, when are you posting? Kan ik maar Afrikaans? Ja. Kan ik maar Afrikaans praten? Kan ik weer over? Ons gaan try om subtitles intussen de... Kan ik weer over? Ik zal zeggen, like, comedy is altijd like, een speciale plek bij mij speel. En ik zal maar zeggen, like, ik heb in 2024 die content creating journey begin. Maar voor ik die content creating journey begin, was het in 2023 wat ik bij je gewerkt heb. En iets is net van mij missing gevoel, man. Like, al mijn vrienden, mijn circle, heeft van mij gevraagd, like, Kirk, wanneer zit je zelf weer daar buitenkant op het internet?